Bij een schietpartij in Tilburg is gisteravond een man van 23 gewond geraakt. Hij werd neergeschoten achter de brandweerkazerne aan de Noordstraat. De schutter die zat op een fiets en is spoorloos. De fietser had even daarvoor ruzie gemaakt met het slachtoffer die samen met een groepje jongeren over straat liep. Het slachtoffer komt uit Etten-Leur. Hij is niet levensbedreigend gewond geraakt.